Het was een programma, we zaten in een Big Brother huis eigenlijk met 12 jonge talenten. En daar kwam een popgroep uit voort, Chaotic, en dat was een groot succes. Had je toen het idee dat het zeg maar, zo groot zou worden op dat moment? Nee, we hadden echt geen idee. Daar waren we met z'n 12, we hadden geen idee wat er buiten gebeurde. Een halverwege het programma, een paar weken later kwamen we naar buiten bij de TMF Awards en toen waren we de grootste ster. TMF Awards was absurd, daar kan ik me echt niks meer van herinneren. Ik kan het op beeld terugkijken, maar ik kan me eigenlijk niet herinneren dat we daar echt gestaan hebben. Dat was natuurlijk dat we eigenlijk vanuit het niets opeens zo groot waren dat daar 12.000 man oorverdovend gilden. Dat we ons eigen geluid niet eens konden horen, zo hard was dat. Als je zulke beelden weer ziet, dan wat denk je dan? Of wat schiet er dan door je hoofd? Ja, het is gewoon, ik probeer me dan echt te herinneren dat we daar stonden. Dat zijn echt maar een paar flitsen die je nog kan terughalen. Hoe vaak heb je dat nummer nog in je hoofd? Damn, I Think I Love You? Nooit. Nooit meer? Nee, ik moet je heel eerlijk zeggen, ik vond het het minst leuke liedje van alles. Ja, ik vind het ook helemaal niet erg dat ik daar eigenlijk helemaal niet een lied in had. Nee. Ik vind en vond Damn nooit een leuk liedje. Ik zou het ook nooit leuk gevonden hebben. Alles wat daarna komt vond ik echt te gek. Supergirl was natuurlijk een mooi cadeau. Dat ik zelf per ongeluk inbracht in het programma. Wij konden in een winkelstraat bijvoorbeeld konden wij niet stilstaan. In Maastricht bijvoorbeeld, als wij dan eventjes de stad inliepen en iemand herkende ons, dan probeerden we ons al een beetje te vermommen. Als iemand ons herkende en we bleven staan om een handtekening te zetten, dan zag iedereen daaromheen direct ook dat wij daar waren. En dat was in die tijd nog veel uitzonderlijker, zeg maar, om iemand tegen te komen die je op tv zag dan nu, want je kon ons niet volgen. Weet je. We hadden 12 weken in dat huis gezeten. Dus dan kwamen meteen steeds meer mensen naar ons toe om ook voor een handtekening te vragen. En dan stond je vast. En dan kwam je gewoon niet meer van de plek. En dan moest je op een gegeven moment, dus een hele haag aan mensen, moest je op een gegeven moment zeggen van sorry, maar ik moet nu echt gaan. En dan moest je je eigenlijk echt losrukken uit een menigte. Is het nog steeds? Ik word nog wel herkend. Wat wel fijn is dat de meisjes die toen 17 waren, net als ik, die zijn nu net als ik eind 30. Dus als ze erover beginnen, dan zijn ze gewoon heel erg enthousiast. En wordt het vaak gewoon op een hele leuke manier ter sprake gebracht. Op de lange termijn heeft het wel, zeg maar, er zijn heel veel mensen waar ik nu nog steeds mee samenwerk. Of het nou is in mijn huidige management of als ik bij de platenlabels voorbij kom of met publishers, dan zijn het allemaal mensen die ik uit die periode ook al ken. Maar je moet jezelf wel eerst bewijzen als professional, als schrijver, als muzikant, als zanger, eer je dat netwerk weer echt kan gebruiken. Want ja, je moet wel iets leveren als muzikant en als artiest. Hebben jullie nog een appgroep of iets? Ja, Ja? ja, toevallig gisteren nog met elkaar geappt. Dat is een aanvraag van een tv-programma of we daar langs willen komen, omdat het 20 jaar geleden is dat we stopten. Het is alleen niet zo heel makkelijk om de groep bij elkaar te krijgen. Alleen omdat Martijn in Amerika woont. Maar we appen af en toe. Anna heeft net een dochtertje weer gekregen, weet je wel. Dus dan hebben we zeker contact met elkaar. En af en toe delen we dingen met elkaar. Dus, ja.